Het CDA wil dat er meer nieuwe technieken gebruikt worden om genoeg ijs te krijgen voor een Alverstedentocht. Het staat in het verkiezingsprogramma voor de komende stedenverkiezings. De partij zocht dat zulks nou ook al gebeurt, maar wies erop dat er nog meer kennis over wetter en ijs beschikbaar is in Friesland en de Boeten. En daar zou wat maar die worden moeten. LTO is teleurgesteld over het besluit van staatssecretaris Sharon Dijksma om net mee te werken aan een langere termijn voor het inzetten van gas. De boerenorganisatie hier daarom vregen om er in de Zuidwesthoeken een moezenpleeg is. De bisten woelen het hier al om en om dat weer te herstellen zou er langer trosjedden worden moeten. De grote betonnen tunnelbak bij Veenwouden leidt op zijn plak. Er is vannacht het werken om de bak onder het spoor te krijgen. Het werken roen een paar uur vertraging op nadat de bak vast kwam te zitten in het zon. Met extra materieel is de bak loshellen en te plaklijn. Een snackbaron achter de hoven in Leeuwarden is juist de jongen vallen. De oervaller had hij bij driegen met een vuurwapen of eet wat erop lieken. Daarna is er uitnaaid in de richting van de knoopstritten. De politie had een ziekactie in gang zetten en ik burger net inskekelen. Het gaat om een man van 1,80 meter met een donkere jas aan en donker kruljend hier. Joen en vannacht binder opklarings. Het is droog bij 13 graden, dus stiet een zwakke onmatige wind uit het zuiden en het zuidoosten. Morgen bewolking, maar ik zinnen en het wordt warm, met 18 en 20 graden. De zuidenwind is matig en vrij krachtig.